Nog even waarom nou het waar van juster. Want juster kan letter op het dag pittige buien horen te lezen op plakking Tonger. En het meeste wettervoel in het oosten van de provincie. Dat is aan 14 mm. En zoals Berm kwam net verder als 2,5 mm. Toch wel grote verschillen toch dat buiige karakter. Joen en vannacht een protte bewolking en starig onrein of lichte rein of een paar buien, misschien wel met tonger. En die tongerkans is dan het grootste in het westen, zuidwesten, noordwesten van de provincie, maar voor hetzelfde geld ik op oren plakken. En de temperaturen binnen heeg vannacht 14 of 15 graden. En de wind die komt uit oost-zuidoost zwak of matig. Een zoele nacht. Morgen een zoel waartype. En wat voor waartype? Bewolking. Maar ik hege temperaturen. 20 tot 24 graden. En toch ik wel kans op enkele buien. Vooral in de maandtijd. Maar ik wel letter op het dag in de joen in de nacht. En de tongerkans liep het morgen dag het gerust voor het zuidwesten, zuiden en zuidesten. En vierders hebben wij morgen een zwak ontmatige wind uit de eerst tot zuidoost waai. In de joentijd in de nacht misschien nog een paar rein of tongerbuien. Dan wordt het droog. Dan mist. En dan het vooruitzicht. Op vrijdag nog een warme dag, 22 graden, misschien letter wel wat rein. Maar eerst droeg waar en de zinnen er aardig bij. En dan sneeuw en sneeuw. Ja, de wind gaat om naar het noordwesten, dus koeler. Een trui aan bij temperaturen om bij de zonnetje of de 18 graden. Maar dan is het wel droog. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.